Maar woon al meer dan 40 jaar in Amsterdam, dus ik noem mezelf een etnische Limburger. En dit gedicht gaat over iemand, niet mijzelf, maar iemand anders, waarvan het de bedoeling was dat ze er niet zou zijn. Was het daarmee? Ik zenuwig zitten op het vuil te grote bed, in elkaar gedoken als om zich te verbergen voor ik bij dit water. De angst die plotseling omslijt en een bittere trone smult en de kreet, ik was niet gepland. Ik zit vastgevroren op die stoel, neet en stoot om de minieme afstand te overbruggen die tussen ons in ligt. Als ware het een diepe, smale kloof, maar nochtans te breed voor een stap of sprong. Mijn tong ligt als verlamd in mijn mond, terwijl plotseling de hitte door me herslijt bij het horen van die uitroep. Ik was niet gepland. Die schreeuw en brandend gaat. Ik blief zitten. Mijn oude stond terug. Een gloeiend, heite, stomme steen. Ik was niet gepland. Het geluk. Het geluk is een schoenprooidier met heel scherpe zintuigen. Een kwaaie reuk. Een verdacht geluid. Een vreemde schaduw en weg. Het geluk is een parel van een zeldzame oester. Levend in het donker en onder hoge druk. In een onbekende diepe zee. Alleen en onverschrokken hert. En een lange oren. Menig duiker verdrinkt. Het geluk is een verre ster, blinkend in de donkere hemel tussen zoveel anderen, terugwiekend bij iedere stap voorwaarts. Zelfs de snelheid van het licht blijkt ontoereikend. Het geluk is een chemische verbinding, verborgen ergens in ons brein, tevoorschijn gelokt door een andere chemische verbinding. En laait dan hoog en fel op om meteen weer te verdwijnen in de diepe, diepe duisternis. Ons achterlatend met een onstilbaar verlangen naar eeuwig en meer. Nou, nu de laatste, dat heet Aan het eind van een doodlopende stroot. De geur van struimend water. Het geluid van struimend water. De aanblik van struimend water. Het gevoel van struimend water. De wuvende waterplantje net onder het oppervlak. Het ruisen van de wind door de blaar van de populieren en de overkant. Het ruisen van de wind door de blaar van de machtige beuk aan deze kant. Ik ging nergens her. De heite zomermiddagen, gezeten bij de book en het gras aan deze kant. De lome eindje, slopend op één poot, met een kop tussen de veren. De zwoele zomeroventje, zittend in het gras aan de voet van mijn moeder gezeten in een stoel. De eerste sterren die tevoorschijn komen. Het fluisterend gekabbel van de bek. Het gesnater van een eindje in de nachtelijke stilte. Ik ging nergens her. Stoande in de keuken voor het raam, zag ik mijn vader boete staan, zijn opwijnde weinige hoor, de opleegtende punt van zijn sigaret, zijn gezicht naar de berg gekeerd. Het weuste westwaarts struimende water, de zwiepende takken van de populieren aan de overkant, de kale buin, de groene bruinetels, half verdronken in het blankstoonde landje. De jaagde grauwe wolken zwanger van regen. Ik ging nergens her. De waarschuwingen van mijn elders. Kom niet te doen bij de bek. Er is ooit een kind verdronken in het struimende water. Aan het eind van een doodlopende straat. Gewoon nergens her.
In hoeverre dit verstaanbaar was.